Op zondag 22 oktober waren we aanwezig in de Kopermolen, waar de presentatie plaatsvond van het dialectboek Ostmoddersprach. Ik heet zich hier allemaal van harte welkom namens Veldeke Mameles voor een heel heugelijk feit, want er is een fantastisch boek bij elkaar gezet. Guus Ervo, du bent een van de mederedactieleden van Ostmoddersprach, het boek wat vandaag gepresenteerd werd. Vertel eens over het boek. Ja, het was eigenlijk een wens dan verhouden al van ons de 70 jaren wie voor de plaat ulle voorhandje maakt. De hoofd door voor al die lecturen over de tekst geschreven. En de hand voor je kozen voor een manier waarop die spraak voor iedereen te lezen is. Toen is eigenlijk al een beetje het begin gemaakt om eens ooit een boek te maken waar het Pfalzerblad werd uitgeschreven. Wat han voor vorige jaar gedaan, toen han voor met Veldeke Mameles bijeengezessen en toen han voor eigenlijk doorgezet, voor moeten de droom of de wens van ons, van de Joker en mij, moet voor eigenlijk een beetje uitbreiden. We moeten niet alleen dat Pfalzerblad, maar ook dat Lemierscherblad en dat Villenerblad daarbij betrekken. Nu han voor gekozen voor op een 20 thema's van ons het Hollands, het Pfalzerblad, het Villenerblad en het Lemierscherblad te overzetten. Ik heb ook heel veel bedankt. Geef eens een voorbeeld van een woord of een werkwoord wat typisch nu verschillend is tussen de drie kerkdorpen van Vals. Verhuizen op het Hollands. In Vals trekken voor ons, in Lemiers trekken ze en in Ville doen ze bageren. Burgemeester, waarom is het zo belangrijk dat dat boek er gekomen is? Ja, de boek om twee rijen op deze plaats. Het verbindt de verschillende dorpen in de gemeente Vals. E-boek, 3 dialecten, ja dat is fantastisch natuurlijk. En op de tweede plaats verzonnen Chieterslo gemeente en binnen Chieterslo is het hoeden van cultureel erfgoed heel erg belangrijk. En dat gebeurt ook met dit boek. Dus vanuit dat perspectief denk ik dat het een fantastisch initiatief is en daar zijn we heel erg vroeg met deze gemeente. Oktoberfeest in Vals. Ik vraag aan een gast wat er aan de hand is. Vandaag is de Almabtrieb op 15 oktober. En dat is gewoon dat de koeien normaal gesproken in Oostenrijk van de weiland naar de stal gaan voor de winter. Maar hier in Vals doen we dat met een knipoog natuurlijk. Vertel er iets meer over, want er is een bepaalde bedoeling achter, hè? Ja, natuurlijk. Want het inluiden van de winter, dat moet natuurlijk op een feestelijke manier gebeuren. De oogst die komt binnen en het is gewoon tijd dat dat ook gevierd wordt. Dat het een goede zomer is geweest, een goede oogst. Ik knip ook eigenlijk naar vroeger, want het waren geen echte koeien natuurlijk. Maar u wilt er nog wat voor zeggen nu dan? Ja, natuurlijk. Vroeger hier in Vaals, er waren een aantal boeren die ook in de Tentstraat woonden. En dan was het dus ook echt zo dat de bewoners de straat op gingen omdat ze wisten dat de koeien, maar dat was elke dag,
van de wei gehaald werden. En de bewoners liepen in de straat om die koeien te leiden. Dat ze dus wel naar de goede stal gingen en niet door heel Vaals gingen rennen. En dat is iets van circa 50 jaar geleden op zijn minst geweest. En ik vind dit wel een hele mooie knipoog naar vroeger wat er in Vaals plaatsvond. Regine, Oktoberfest in Vaals, vertel ons hierover. Ja, Oktoberfest. Dat is een fest waar alle mensen kennen, maar alleen zonder een Abtritt. Dat hebben we vandaag das erste Mal organisiert und das hat echt super geklappt. Keiner wollte uns das glauben, wir haben es machbar gemacht. Ja, het zijn nog veel lui die komen kijken naar de Almabtrieb. We gaan ook de kuien zien en ik ga nog naar je muziek horen. Wat hast du met die muziek voor? Ja, und straks haben wir Wiener Treffen. Alle Menschen, die Wiener ein Quetschbild spielen können, die sind willkommen. Auch bei uns in der Volking auf der Bühne. Ja, und ich sehe noch, dass viele Leute sind. Ich nehme gerade, dass das auf der Kalender könnt für nächstes Jahr werden. Ja, wenn es alles machbar ist, dass die Gemeinde mitspielt, gerne, gerne, gerne.